Zonder draden waren ze van de houten steiger in het water gesprongen. Joelden en spetterden nu, links en rechts. Eén jongen stond nog op de rand. Het hout warm onder zijn voetzolen. Terwijl hij naar de glinsteringen van het zonlicht in het water keek. Even leek het of hij aanstalten maakte om te duiken. Maar het vooroverbuigen van zijn bovenlichaam ontvouwde zich tot een met de handen op de bovenbenen steunend, aandachtig staren naar het water. De zon brandde op zijn rug en kruin. Zweetdruppels begonnen onder zijn haar te kriebelen. De ijzige greep van het koude water zou het kloppen van zijn hart, dat nu nog als een grote baby loom in zijn borst lag te duimen, onverdraaglijk opjagen. Ze riepen zijn naam. Waarom heette hij zo? Het was alleen maar een kwestie van je verplaatsen van het ene element in het andere. Van de droge, warme lucht naar het natte, koude water. Meer was het niet. Het gejoel was verstomd. Ze keken allemaal naar hem. Hij dook. Ook deze keer zou hij niet sterven.